Hier heb ik een plan van. Nu? Ja. Oh, nou. Mooi. Hebben jullie koffie geroken? Nou, wij hadden gehoord dat de koffie hier maar 50 cent is. Ja, mooi hè, mooie prijzen. Ja, waar maak je dat nog mee? Ja. En een muurschildering van 1988. Ja, waar u overheen aan het schilderen bent. Hoi. En goeiedag. Ja, goeiedag. Wat brengen jullie bezoek hier? Nou ja, Wie zijn jullie? Ja, oké. Zullen we daarmee beginnen? Ja, precies. Wij zijn van de L1, Oh, oké. programma Onderweg. Oh ja, oké. Kent u dat? Ik ken het, ik zie Ja? het wel. Ja. Nou, kijk. Dus dan tot zover de uitleg. Oké. Wij reden hier door de buurt Ja. en wij zagen hier door de buurt rijden is een soort van walk down memory lane voor onze geluidsman Jo Smeets. Oké. Ja, we werden eerlijk gezegd een beetje moe van al die van al dat jeugdsentiment van Jo. Ja. Nee, flauwekul. Ja. Dit zag er zo gezellig uit en het werd alleen maar gezelliger. Omdat ik nog nooit, zeg ik net tegen de mensen, hier nog nooit geweest ben Ja. en nog nooit een volkstuincomplex heb gezien Ja. met een eigen kantine. Ja, inderdaad. Dat is wel heel luxe. Ja, dus dat klopt inderdaad, ja. Het is een stichting, ik denk al 25, 30 jaar. Ik ben pas sinds 2 of 3 jaar, heb ik ook een moestuin. En ik ben nu de penningmeester van de stichting. Ah. En ja, we proberen toch wat achterstallig onderhoud op te krikken. Camera's, poortschilderen, de entree verbeteren, een stukje hier verbeteren. En heel langzaam met minimale middelen proberen wat voor elkaar te krijgen. Ja, want is dat een vetpot? Penningmeester zijn van een... Van deze stichting? Nee. Nee, het is laagdrempelig. We hebben een multiculturele groep hier zitten. Echt van elke nationaliteit hebben we wel mensen hier als tuinder. Van de Turkse afkomst, Marokkaanse afkomst, Syrische afkomst, Duitse afkomst, Italiaanse afkomst. Dus het is multicultureel. Waar zijn ze allemaal? Ja, het is nu ook eigenlijk een beetje het einde van het seizoen. Het is een heel slecht seizoen geweest, met die regen natuurlijk, alle tomaten. Ja. Je ziet hier voornamelijk dat overdag zijn er hier echt de oude tuinders van Maastricht. Echte 80-plussers. Tegen de ochtend zie je hier wel de Turkse vrouwen. In de avond zie je de Marokkaanse mannen. Dus dat zie je echt. Je kan ook zien aan de tuin. Oh, wat grappig. Is dat een belangrijk verschil tussen de Turkse en de Marokkaanse cultuur dan? Ja, ik denk het wel. De Turkse vrouwen werken echt op het land. En de Marokkaanse mannen. Daar is een mevrouw bezig. Ja, dat is een van onze tuinders die hier een aantal complexen hebben. En je kan het ook zien hè, aan de hoogbouw, de bonen. Dan kun je duidelijk zien dat de Turken die doen heel veel met bonen en paprika's en pepers. Dus je ziet duidelijk op het complex van, waar echt een club zit. Ja, we zijn hier proberen we hier een waterreservaat te maken, dus dat we regenwater gaan opvangen. Ja, je ziet het, er liggen allemaal spullen, net weer een dak gemaakt, afgelopen week camera's geïnstalleerd. Dat is ook nodig op het complex. Jammer hè? Ja. En, Bent u ook meteen de handige Harry dan? Met wel een groep hoor. De handige Harry's zijn nu naar huis. Nee, maar het is... je bouwt op vrijwilligers en dat is nog wel eens ver te zoeken. Hè? Iedereen is druk. En zeker in de coronatijd. En probeer hier 1 keer in de maand op zaterdag met z'n allen wat te doen. Je zou zeggen dat in de coronatijd dat wel. mensen tijd zat hadden om... Ja, klopt. We hebben ook echt tuinders die in de coronatijd een tuintje hebben genomen. En die haken nu zeg maar na een jaar af. Die zien toch wel het werk van... dan ja. Verschuift het weer qua vrije tijdsbesteding. Ja. Nee, is leuk dat jullie even langskomen. Maar ja goed, dus toevallig dinsdagochtend hebben we dan het Hersenhufke, hè? Ja, het Heeserhufke. Heeserhufke. Ja, van de Hessenstraat. Van de wat? Hier de straat die volop is de Hessenstraat. De Heeserstraat, sorry. Heeserstraat. De Heeserstraat, ja. En toevallig van de week gekregen van een tuinder die dat gemaakt heeft. Och, wat dus, leuk. Het was een heel oud ding wat er hing. Dan zegt ze, ik wil een nieuwe maken voor jullie. Dus ja. Hoeveel tuintjes zijn er eigenlijk? We hebben ongeveer 100 tuinders. En ik denk dat we in totaliteit een kleine tussen de 80 en 90 percelen hebben. Dus we hebben eigenlijk diverse kavels, hè? 50 meter, 100 meter. Er zijn zelfs mensen die hier gewoon 300 vierkante meter hebben. En, en wat kost dat dan?
Als ik 300 vierkante meter, wat kost me dat per jaar? We hebben hier 100 vierkante meter voor €35. Dus dat is... Dan zegt iedereen wel eens, is dat per maand? Nee, is per jaar. Jeetje. Ja, dus dat is inclusief. Dat is voor niks. Ja, maar toch is het toch voor velen is het toch nog een behoorlijke uitgave. Echt waar? Ja, serieus. Dus er zijn echt mensen die... Voedselbank, sociaal inkomen en ja, daar kijken we ook naar. Dus proberen dat op te vangen. Maar, Dus bedoelt u daarmee mensen een beetje tegemoet te komen? Ja. Ook? Ja? Ja, sociale vlak. Gewoon inderdaad, als echt mensen zeggen van ja, ik heb gewoon niks. Dan kijken we gewoon en dan moet. Wat een mooie gedachte. Ja, nou ja, goed. Is onder andere €35 is voor die mensen veel geld. Is voor heel veel mensen veel geld. Ja. En waarschijnlijk kunnen ze dan misschien niet eens verse groenten betalen in de supermarkt. Waarschijnlijk. Die kant. En Dus dat ze als dan, ik zeg dat het en wordt dat- voedselbank, ik wil niet zeggen dat een groot gedeelte dat is, maar we hebben ze wel. En daar willen we voorlopig nog niet met de prijs omhoog gaan. En we proberen dat te compenseren van, hey, help je mee? Dan houden we de contributie gelijk. Nou ja, En help je niet mee, dan moeten we gaan kijken. Maar dat is iets voor op de lange baan. We krijgen ook geen subsidie van de gemeente. Dus toevallig probeer ik daar een keer iets los te peuteren. Maar ook de gemeente heeft natuurlijk geen geld. Dus donaties wel van planten. We krijgen nu sinds een aantal maanden krijgen we steeds restantplanten van Groen Maastricht. En dan, wat zijn dat voor planten dan? Gewoon de restant die ze afstoten. Dus niet meer verkoopbaar. En hier bloeien ze op. Zoals die hele border daar. Die is toevallig 2 weken geleden met de open dag. Is dat dan van de openbare werken of zo? Of Nee, hoe noem je dat? Groen Maastricht. Groen- Dat is gewoon een firma. Oh, Zeg maar de tegenhanger van. Die zit hier dat in is wel Daalhof. leuk. Die zit in Daalhof. En dan belt hij. En dan zegt hij van, hey, we hebben weer wat restante planten. En dan hebben we het vrijwilligers die dat allemaal... om het allemaal een beetje wat op te fleuren. Ja. Nee, maar ik kan me voorstellen dat mensen die... Want om even terug te komen op het voedselbankverhaal. Ja. Bij de voedselbank is vooral ook verse groenten is issue. schaars. Ja. Is een issue. Maar dat Ja. heeft natuurlijk ook te maken met de verspreiding. Hè? Want je moet het wel vers houden. Ja. En daarom willen ze bij de voedselbank meestal vooral ook groenten Precies. in blik hebben of in glas of zo. Ja, er is nog een organisatie, dat is ook voor verstandelijk gehandicapten. En daar kunnen we wel, want dat is, nu is het toevallig, we gaan niet proberen een winkeltje te maken. En overtallig groente en fruit proberen we daar neer te leggen. Hebben we via een nieuwsbrief. En dan kunnen mensen, die nemen dat dan mee. Hier de courgette, daar gebeurt nog wat mee. En wat hebben die verstandelijk beperkten daarmee te maken? Als wij dus echt over hebben, dat Ja? mensen zeggen, hey, we hebben te veel sla nu, want dat schiet allemaal door natuurlijk. Ja. Dan proberen we dat 1 keer in de maand weg te brengen. Waarheen precies weet ik even niet. Dat is in ieder geval een vrouwtje wat het hier doet. En sommigen hebben alleen maar een bloementuin. En het is een mooi complex midden hier in de wijk. Een oase van rust. Dat is het zeker. We hebben hier heel veel dieren. Vossen, konijnen, marters. Ja, want als dit 's avonds gewoon dicht is, stil en dan... Dan nemen de dieren het over. nemen het over, ja. Dus, Hey, maar goed, u zegt 2 à 3 jaar zit u nou bij de club. Ja. Hoe bent u daarin gerold? de dochter had een tuintje. Oké. En hey papk. En dan zien ze toch wel dat je hier wat doet voor de vereniging. En het bestuur, het bestuur wat we hier hebben is nu gelukkig 60 plus, laat ik het daarop houden. Maar het is vooral echt de oude Maastrichtenaren die hier het jarenlang hebben gerund. En we proberen wat nieuw bloed. Nou ja, uw dochter heeft nog steeds een tuintje? Ja, samen met mij, ja. Samen met u. Ja. Maar zij was de eerste dan? Zij Ja, had al... 4 jaar geleden. Ja. Ook hier En hoe binnen... oud is uw dochter? 33, dus Nou, dat is een jonkie. is een jonkie, ja. Dus, En waarom is zij een tuintje begonnen? altijd bezig met fruit en gezondheid. En, Nou, wat goed. ja, mooi hè? Dus, maar, En toen trok ze u mee. En voordat ja. je het weet ben je penningmeester. Ja, En huisschilder. een huisschilder. En, Maar Nee, ik vind het leuk. ik proef een beetje door de lijnen, ja. tussen de regels van uw verhaal ook door, dat het u wel heel veel voldoening geeft. Ja, zeker. Zeker. Ik ben een verenigingsmens. Ik zit ook in een andere stichting. Dat is die man met die witte baard die op 13 november binnenkomt. Oh,
Dus hopen we Bent u weer... ook degene die dan de baard omdoet? Nee, dat niet. Dat blijft onze Sint, hè? Nee, maar goed, je probeert wat te doen en wat te upgraden en wat dingen voor elkaar te krijgen hier. Maar het is moeilijk. Ja. Dus je moet zelf laten zien dat je het doet. Je denkt van nou grind, maar als je dat niet onderhoudt, dan schiet het door met Onkruid. Met onkruid. Er komen ook weer wat, Maar misschien zijn er mensen die hier nou naar zitten kijken hè, en die denken van ik meld me even bij de penningmeester. Ja, we hebben wel, het klinkt raar, we hebben wel een wachtlijst. Dus we zijn nu wel wat tuintjes aan het schoonmaken op dit moment en dan pakken we de wachtlijst en dan kijken we wie we kunnen bellen. Oh, wat leuk.